We staan in de keuken van prins Dennis I. Dennis, waarom hebben ze dit gevraagd? Nou, ik denk omdat ze normaal in Kessel kijken ze gewoon van wie duist in het dorp mee, best een beetje populair, best een beetje gekend in het dorp. En ja, en ik denk dat ze me gevraagd hebben, dat ze echt wel een beetje aan de verwachtingen voldoen. En wanneer hebben ze dit gevraagd? Hebben we het vaker over gehad, maar ik meen moedig liggen dat het in maart 2021 was, een klein 2 jaar geleden. Dat was net voor de coronatijd. En dat is natuurlijk heel lastig om dat geheim te houden. Ik moet het eigenlijk niet zeggen, maar ik ga het even doen. Er is een tijd geweest dat ik het zelf ook even vergeten was. Wie staat de veel zit op belden van, hij is ook gaat voorbereid, wie zich wel vergeten dat ik het ging weren. En moest het even helpen herinnerd weren. Dus voor dich was het niet lastig? Ja, later nog gingen de kamereuder wel een beetje op azen van, god je het weren, ja of nee. Maar we hebben het gewoon zo goed mogelijk in ons eigen gevoel kunnen houden. Maar er werd dus wel al een beetje getipt? Ja, klein beetje wel, ja. En hoe is het een prins te zien? Nou, een grote eer. Ik heb er zin in. Ik kreeg overal positieve reacties van iedereen. Iedereen heeft er ook zin in om het samen met ons dan de vastelovend te gaan vieren. En ja, we hebben er zelf ook even zin in. We kunnen eigenlijk niet wachten. We kunnen beginnen. Ja. Dus nou is het eigenlijk zoiets dat ze is uitgekomen en dat was natuurlijk een ontlading. Ja, zeker. Dat is grote geheim waar eigenlijk troet. En wat kijken ze nou het meest naar uit? Ik denk dat zondag naar de receptie gaat weer. Dat is, komen de meeste mensen die met de carnaval zelf niet in het dorp zien, die komen wel naartoe. En is het 2 uur officieel en dan is het een fijn carnaval vieren met iedereen. En mijn jongere broertje Luc, die zit in het boerenbroedspaar en ik ben nieuwsgierig wat ze hebben verzonnen om nog een onvergetelijke dag te maken voor hen. De adjudanten, hebben ze die zelf mogen uitzoeken? Die besef mogen uitzoeken. Nadat de voorzitter me gebeld heeft, was het vrij snel duidelijk dat het Joey en Michel gingen weren. En ja, we hebben Soos meteen opgebeld, hebben ze even bijeengeroepen. Toen luisterden ze gelukkig ook wel goed. En hebben ze alweer ook gelukkig meteen ja gezegd. Ja. En ik begreep dat dit Joey is. Ja, dit is adjudant Joey. Goeiedag. Joey, wat kijkt ze nou het meest naar uit? Ik bedoel, wat gaat het voor dich weren de komende dagen? Vooral heel veel gezelligheid. Fijn bij elkaar zien, fijn een feestje ervan maken en gewoon lekker zichzelf zien. Ja. Wat zijn die hobby's? Fitnessen. Ik heb eerst in de tijd bootcamp gedaan, 1,5 jaar ongeveer, en uiteindelijk ben ik gaan fitnessen. Net mee begonnen eigenlijk. Ja. En ik hoor dat Michel er niet bij is vanavond. Net een klein beetje die griep te pakken. Hopelijk is er veel zorg zeker weer beter. Die kan ook weer fijn, ook weer gezellig met ons meedoen. En ja, dan is het ook met 3 man op het podium, dus zo staan we ook op een foto, dus zo willen we eigenlijk ook gewoon op het bühne staan. Ja, dat is ook hopelijk dat het snel beter wordt. Dat is het belangrijkste, vind ik eigenlijk. Ja. En hoe zijn de reacties in die eigen omgeving? De laatste momenten waren mensen er wel vrij snel achter dat het weet zou je weren. Maar positief, vrij al goed allemaal positief. En zoals we bij alle prinsen doen, hebben we even een spreuk en we pakken even het kroontje erbij. Want dan gaan we natuurlijk even tegen Lotte grabbelen. En dan mogen ze er eentje nog uitpakken. Dit is nog een van de weinigen die er nog over zien. Wat zou je veranderen aan jouw dorp als je nu heerser bent? Ik zou het bord van Kesselijk terug verplaatsen naar de oorspronkelijke grens. Het Kessel een klein beetje te ver naar voren gezet en ik vind dat het toch ook goed even op de ouderwetse grens moet komen te staan. Dat we het ganse dorp, het ganse rijk hebben. Dat zou je als eerste veranderen. Dat is een kordate uitspraak. Ja, een gewaagde uitspraak eigenlijk, maar moet gezag weren. Goed, ik ben bijna sprakeloos. Goed, ga goed verder met de spreuk. Want je hebt natuurlijk een spreuk en die gaat je natuurlijk tegelijkertijd even uitbrengen. Ja, dit jaar in de zijk, vaste loven vieren we nek. Alaf.